De voorste lok heb ik losgelaten, de rest gaat in een hoge staart. Maak hem voorzichtig ietsje losser. Om de staart gaat een donut en ik zet hem vast met schuifspeltjes. Verdeel de staart in 3 strengen. Iedere streng verdeel ik in 2 delen en maak er een knoop in. Als de donut helemaal is bedekt, zet ik alle punten en plukken vast met schuif- of steekspeltjes. Eventueel nog wat plukjes eruit halen, steekspeltjes erin, heel veel haarlak erop voor het tweede kapsel. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!